Spuiten en slikken. Plasjes doen en bloed prikken. Valspelen, list en bedrog. Gezondheid, veiligheid en eerlijkheid. Soms jaren later nog. Frustratie, onmacht en omgekeerde bewijslast. Dit zijn de doping specials van de Slimmer Presteren podcast. Welkom bij de Slimmer Presteren podcast. Jouw wekelijkse kop koffie met wetenschapsjournalist Jurgen van Tevelen en ik, middle-aged man in Lycra, Gerrit Heikoop. Over sport, onderzoek en innovatie. Voor mensen die hun grenzen willen verleggen, maar daarbij de grens tussen onzin en zinvol niet uit het oog willen verliezen. In deze aflevering praat ik met Jurgen over sleutelen aan de sporter. Waar ligt de grens? Doping in de sport lijkt niet uit te bannen. Een atleet die zich wil onderscheiden zal altijd speuren naar nieuwe hulpmiddelen. Lukt het niet met medicijnen? Dan zijn er technologische snufjes of wellicht is genetische manipulatie al een optie. Hoe ziet topsport er in de toekomst uit? De gast is Peter Joosten, biohacker en auteur van het boek Supermens. Voordat we beginnen, nog even drie dingen om aan te denken als jij zelf ook slimmer wil presteren. Nummer 1. Druk nu gelijk even op abonneren, zodat je altijd direct in de gaten hebt wanneer er een nieuwe aflevering online komt. Nummer 2. Weet dat je Jurgen en mij ook kunt boeken voor jouw volgende bijeenkomst als spreker of presentator. Neem gerust eens contact met ons op via de contactgegevens hieronder. En 3. Deze podcast wordt geproduceerd en gesponsord door Live Online Events. Serieus goede content rondom jouw congres of event. Check www.loe.tv voor meer info. Ja, Jurgen, goedemorgen. Hey, goedemorgen. Daar zijn we weer. Het is weer vrijdag. Tijd voor aflevering 3 in onze doping specials. Yes. En we gaan in de toekomst kijken. We hebben een bijzondere gast vandaag. Zijn boek ligt al een tijdje bij ons hier in de studio. Supermens. Moeten we toch wel even zeggen dat deze Peter niet alleen een begnadigd keynote spreker is, biohacker, maar ook een slimme boekpromoter. Want hij benadert natuurlijk ons via Twitter. Hey jongens, ik heb een nieuw boek. Ja. Wil je het lezen? Nou, dat hebben wij gedaan. En hij is nu live bij ons. Peter, goedemorgen. Goedemorgen. Ja, hey, goedemorgen. Hartstikke leuk dat ik bij jullie te gast ben. Ja, tof. Nou, dat boek, dat zullen we nu dan maar uit de weg ruimen. Hartstikke interessant boek. Iedereen moet het gaan lezen. Tot zover de commercials, want we willen natuurlijk even met jou gaan praten over doping, mensverbetering. Wat kun je nou allemaal doen om slimmer te presteren? En eigenlijk aan al onze gasten in deze serie beginnen we even met dezelfde vraag. Wij zijn natuurlijk de Slimmer Presteren podcast. En waar ligt wat jou betreft de grens tussen slimmer presteren en doping gebruiken? Poeh, waar ligt de grens tussen slimmer presteren en dopinggebruik? Ik denk dat het bij doping heel vaak gaat om regels en afspraken die je met elkaar maakt. En zodra je binnen die grenzen daar de ruimte pakt, dan zou het wat mij betreft nog om slimmer presteren gaan. En als dat bevalt is het doping. Maar ik realiseer me ook wel nu ik het uitspreek dat het natuurlijk heel mooi gezegd is. Maar dat we heel vaak grijze gebieden hebben. Maar dat maakt het ook zo interessant, denk ik. Ja, zeker. Ja, heel wat grijze gebieden. En een aantal van die grijze gebieden, daar ben je volgens mij bekend mee. Hetzij omdat jij heel veel mensen in dat terrein spreekt en leest en bekijkt. Hetzij omdat je zelf veel experimenten doet. Toch even voor onze kijkers en luisteraars die die term niet zo vaak tegenkomen. Wat is een biohacker? Nou, dat kan me goed voorstellen. Misschien hebben jullie wel eens gehoord van de term lifehacker? Want sommige mensen kennen dat wel. Ja, slimme dingen doen om te zorgen dat het dagelijks leven aangenamer en efficiënter wordt, toch? Ja, dus het heeft daar wel een beetje mee te maken. Met die verstande dat het verschil met biohacker is, dat het niet zozeer gaat om slimmer werken met je telefoon of met je laptop of met je iets anders. Maar dat het eigenlijk meer direct betrekking heeft op de menselijke biologie. Dus ik graag vertel is dat de meeste mensen kennen wel hackers uit vroeger en ook nu trouwens. En dan niet zeg maar de hackers die inbreken op databases en websites, zogenaamde kwaadwillende hackers. Maar ook je hebt ook goede hackers die eigenlijk naar een computer kijken en zeggen van, nou hij is wel zo, ik heb hem zo gekocht.
Maar kan ik er ook op inbreken? Kan ik het ook aanpassen om functies toe te voegen? Of om het geheugen te versnellen? Of om het geheugen uit te breiden? En eigenlijk de premisse van biohacking is dat we ook het menselijk lichaam steeds meer als een computer of als een systeem kunnen zien. Dus op wat voor manier kunnen we daarop ingrijpen om het te versnellen, te verbeteren of slimmer te laten werken. Ja, mooi. En dan zijn we natuurlijk heel dichtbij het onderwerp van onze podcast, namelijk sport en sportpresteren. Nog één vraag, ben jij zelf een beetje sportief, Peter? Op gewoon amateur niveau hoor. Dus ik heb wel, ik weet niet of dat telt, tijdens mijn studententijd op nationaal niveau geroeid. Natuurlijk telt dat, ja. Ja. En was je clean toen? Wat zei je? Was je clean toen? Oh, was ik clean. Ja, ik was wel clean. Als ik toen had geweten wat ik nu weet, dan was het misschien nog wel meer geworden. Want ik groeide ook op boeg. Dus ik wou ook wel door naar het tweede jaar, maar daar was ik toch niet goed genoeg voor. Ja. En na wat uitstapjes met de wielrennen ben ik nu vooral aan het hardlopen en af en toe aan het mountainbiken. Ja, want daar, daar ken ik jou van eigenlijk. Key lecture bij de Nederlandse Vereniging voor Inspanningsfysiologie. Waar je inderdaad vertelde, wat volgens mij in het boek ook begint, een beetje van jij ging hardlopen. Maar je had je Strava, of in ieder geval je GPS deed het niet. Dus jij maakte gewoon, je besloot eigenlijk van ik ga maar weer naar binnen. Want als ik het niet kan opnemen, als niemand dus kan zien wat ik gedaan heb en ik zelf niet. Ja, dan hoeft het al niet, zeg maar. Belangrijk voor jou, de wearables nog steeds? Of ga je nog wel eens, probeer je nou eens zonder horloge wel eens een keer te gaan lopen? Nee, dat is inderdaad wel leuk. Het is voor mij wel zo begonnen. En ik denk, volgens mij is dat voor jullie ook zo met de podcast, dat je ook je eigen nieuwsgierigheid volgt. En voor mij was het ook dat ik een paar jaar geleden wilde ik wel gaan bloggen. Dus ik wilde graag een blog beginnen. En ik was ook wel geïnteresseerd in sport. Ik hou ervan om sport te kijken en om zelf sport te doen. Maar ik had zoiets van, er zijn heel veel blogs daarover. Over zelf sporten of mensen die sport beschouwen. Ja. En ik dacht, wat is nou zeg maar iets wat ik echt kan inbrengen. Wat echt mijn passie is. En toen zat ik erover na te denken. En toen kwam eigenlijk wel dat geval naar voren. Dat ik zoveel bezig was met sporthorloges, sportmeten, bijhouden, delen. Wat kan ik daar allemaal mee vergelijken met anderen? Dat ik dacht, ik ga daar een blog over beginnen. En dat is eigenlijk een uit de hand gelopen hobby. Want nu is het mijn fulltime beroep geworden. Ja. Hey, maar supermens, hè? Ik bedoel, dan denken mensen ook meteen aan topsporters. Olympisch kampioenen, wereldkampioenen. Hoe kijk jij naar topsport? Kijk jij zelf ook veel naar sport op televisie? Of, Ik kijk graag naar sport. Ik heb wel zo mijn eigen voorkeuren. Dus ik vind wielrennen heel leuk. Mm-hmm. En ook veldrijden en mountainbiken dan. En ook voetbal wel leuk. Al denk ik dat je daar natuurlijk wat minder echt over. Ja, je kan natuurlijk wel over supermensen hebben, maar het is zeg maar een prestatie is meer ook afhankelijk van het samenspellen van andere factoren. Terwijl zeg maar dingen zoals wielrennen of hardlopen, dat is wat gecontroleerdere omgeving. Dus dan kun je denk ik eerder spreken van inderdaad. Maar daar zit jij nog beter in, denk ik. Maar zie jij dan ook een supermens? Zie jij een Primoz Roglic van is eigenlijk toch wel een stukje dat laatste, die 1% van alle sporters die we allemaal willen zijn. Alleen we hebben talent niet en de volhardendheid om te trainen niet, et cetera, wat hij wel laat zien. En in die zin is hij wel natuurlijk de supermens van het hele spectrum van fietsliefhebbers, zullen we maar zeggen, of van fietsers. Kijk jij er op die manier ook naar? Of zit jij dan ook te kijken naar de technologie die hij gebruikt, zeg maar? De fiets en de aerodynamische houding, de ketonendrank. Hoe kijk jij naar Primoz Roglic? Nou, eigenlijk allebei. Dus in beginsel wel vanuit wat heeft Roglic. Maar ik vind ook, zeg maar, ook Van der Poel interessant. Ook vanwege zijn familiegeschiedenis. Die van Roglic weet ik niet precies. En dan komen we natuurlijk over DNA te spreken, waar een aantal van je fysieke capaciteiten en misschien ook wel mentale capaciteiten kun je laten
deels bepaald door je genetische oorsprong. En dat is bij Van der Poel in ieder geval ook wel goed voor elkaar. Maar daarnaast heb je natuurlijk ook wel een deel omgevingsfactoren. Daar kunnen we zo meteen nog over hebben. Maar eigenlijk wel wat mij het meest qua techniek meest is gaan fascineren, was eigenlijk de Paralympische sporters. En daar was ik eigenlijk tot 3 jaar geleden eigenlijk niet zoveel mee bezig. Ik vond het altijd wel knap om te zien, maar ik volgde het niet direct. En voor mijn boek heb ik dan ook gesprekken gevoerd met een aantal Paralympische atletes die die 11 een onderbeen missen of 2 onderbenen missen. Dus die met blades rennen. En de meeste mensen kennen wel bijvoorbeeld Oscar Pistorius, de Blade Runner. En dat vond ik ook wel fascinerend. Want ik ging er ook een beetje bleu in. Ik dacht van, je doet zo'n blade onder. En dan ten eerste, misschien gaan die mensen ooit harder rennen dan gewoon atleten. Ja. Nou, de atleten die ik spreek, die zeggen van, zover is het echt nog lang niet. En ten tweede dacht ik van, je doet zo'n blade onder en je gaat gewoon rennen. Maar dat is ook een heel samenspel tussen de atleet, de training, ook de prothesemaker en de fabrikant. Dus dat heeft eigenlijk wel meer ook mijn interesse de laatste jaren gekregen. Ja, de ultieme vraag waar je dan uiteindelijk uitkomt in je boek en ook in de podcast die je met Kimberly Alkemade opnam. Hè, en die heeft een blade aan 1 been, is dat je zegt ja. Als nou straks dat soort hulpmiddelen wel zorgen dat je sneller kan lopen dan Usain Bolt op de 100 meter of op welke afstand dan ook. Zouden gezonde mensen dan vrijwillig zo'n blade of een exoskelet of wat voor modificatie dan ook aangaan? Peter, wil je die vraag voor ons eens beantwoorden hier vandaag in, februari 2021? Wat denk jij? Ik denk, als ik voor mezelf spreek, dat ik ook een exoskelet best wel zou willen gebruiken. Dat is een constructie aan de buitenkant van je lichaam die je helpt met bewegen. Hè? Tot nu vaak voor mensen die verlamd zijn of zo gebruikt. Ja, klopt. En de reden dat ik dat zeg is omdat het ook een technologie is die je kan gebruiken en weer los kan doen. Terwijl je als we die vraag stellen over een prothese, dan moet je ook een deel van je eigen lichaam opofferen. Hè? Dus dat je zegt van ik denk dat ik harder ga met een blade dan om een eigen biologische onderbeen op. En het is ook wel grappig, want ik stel die vraag dan ook aan Kimberly en ook aan Fleur Jonge, andere atleten. En die kijken, die kunnen die vraag eigenlijk helemaal niet zo voorstellen. Dat ik dat kan me ook heel goed voorstellen. En toch denk ik, ik denk niet dat het zeg maar voor de gemiddelde Nederlander geldt. Maar toch denk ik dat het zeg maar ook in bepaalde beroepsgroepen, bijvoorbeeld in het leger. Of toch inderdaad wel bepaalde sporters, dat die toch wel eerder dat zullen gaan doen. Dus ik denk dat het wel gaat gebeuren. Alleen om de reden dat de belangen zo groot zijn. Ja. Maar goed, dan is er wel de vraag. Ik had het net over roeien. En in roeien heb je dan de lichte en de zware roeiers. Gaan we dan ook dit soort categorieën krijgen in de toekomst voor mensen die alles aan hun lichaam modificeren en aanpassen en de zogenaamde natuurlijke sporters? Dat onderscheid hebben we nu ook tussen Paralympisch en Olympisch. Dan komt er dan weer een categorie bij, dat weet ik niet. Maar dat zijn de Technolympics zou je dan krijgen. Wat voor categorieën kunnen we daar verwachten? Je noemt al exoskeletten, blades die ons sneller laten rennen. Heb je al meer spannende protheses of aanpassingen gezien? Waar je denkt, als die zich doorontwikkelen, dan wordt dat interessant. Maar ik denk dat ook in met de andere gesprekken in deze reeks dat jullie daar wel vaker over hebben. Maar ik heb laatst een boek gelezen van Tyler Hamilton, The Secret Race. En het ging dan over de tijd met Lance Armstrong. Wel echt een super interessant boek. Ik heb het als luisterboek geluisterd. En ik kan me wel herinneren van die discussies rondom die tijd, dat er ook mensen zijn die zoiets hebben van, gooi dat helemaal maar los. Van, laat die, maar dan wordt het wat mij betreft ook meer een soort van terug naar de gladiatoren in Rome. Dus wat mij betreft is dat geen goed idee. Ja. Maar één domein wat ik met veel interesse volg, maar wat de laatste tijd alweer wat stiller is, is synthetische bloed. Dus dat komt wel zeg maar op als casus. Want kun je niet. Ik weet, Jurgen, dat jij allemaal stelling hebt over op hoogtestage. En dat doet iets met bloed. Maar zou je dat niet kunnen oplossen met synthetisch bloed? En daar wordt al heel lang over gesproken. Bloed? Is dat wat ik me bij voorstel iets wat je in de fabriek maakt met de best mogelijke chemische samenstelling?
Ja, dat is kort door de bocht wat je ervan kan voorstellen. Maar er zijn nu problemen om het echt in een mensenlichaam goed te laten werken. Ik weet niet precies wat het is. Maar ja, je zou inderdaad dan van natuurlijk bloed dat je bloed hebt met zo hoog mogelijk dichtheid aan rode bloedcellen. Dat soort dingen. Ja, het zou wel interessant zijn als er op een gegeven moment ook dat soort calorieën komen. De atleten die daar alles mee doen. Met het oog van dat er gewoon tekort is aan donoren, bloeddonoren. Toch, sowieso al. En je, volgens mij in je boek heb je het ook over sikkelcelziekte bijvoorbeeld. Er zijn natuurlijk afwijkingen bij mensen die niet of misvormde rode bloedcellen hebben. Of in ieder geval rode bloedcellen die in ieder geval niet dezelfde functie hebben. Minder zuurstof kunnen bevatten, et cetera. Dan zeg je, ja, met synthetisch bloed zou je die mensen ook kunnen helpen natuurlijk. En dan is de stap naar de topsport is een kleine dan, hè? Daar zien we natuurlijk veel middelen terecht. Ja, nou ja, goed. Aan de andere kant, zoals het nu nog gebeurt, is het natuurlijk dat ze gewoon hun eigen bloed aftappen en in de vriezer gooien. En dan het lichaam zelf het tekort laten aan weer herstellen en dan een extra zakje in kunnen voeren. Hoe kijk jij tegen... Ja, goed, tegen die dopingschandalen inderdaad aan. Daar ben ik eigenlijk benieuwd. Als je dat leest van Tyler Hamilton, van ja, Armstrong komt er natuurlijk weer terug. En dan bedoel je specifiek vanuit perspectief als biohacker die de mens wil verbeteren. Ja. Zeg jij, Peter, ja, dat is gewoon wat biohacking is, toch? Ja, ik vind topsport echt de ideale proeftuin om hierover na te denken. Dus ik denk sommige sporten zijn behoorlijk, wordt van gezegd dat die behoorlijk conservatief zijn. Maar als het gaat om biohacking en mensverbetering, dan vind ik topsport waanzinnig interessant. En volg ik het ook met veel interesse. Juist ook omdat het ons ook heel veel kan leren over het gebruik van technologie. Dus niet zozeer over het menselijk lichaam, maar ik vind de film en het boek Moneyball wel leuk. Dat is, het gaat over de Oakland Athletics. Die met Billy Beane, die doet volgens mij nu ook iets bij AZ, meen ik. Mm-hmm. En die hadden toen weinig geld en die gingen toen op basis van big data en statistiek en algoritmes spelers halen. En die waren toen heel succesvol. En ik vind dat wel een mooi voorbeeld als het gaat van, nu zie je het gebruik van data en statistiek eigenlijk in onze stappentellers en in heel ons leven. Dus ik denk op bepaalde domeinen kan sport ons ook heel veel leren. En wat eigenlijk het eerste wat bij me opkwam toen je die vraag stelde was de context waarin dat gebeurde. Dus ik refereer dan aan de tijd van Armstrong en Hamilton. Dat eigenlijk één quote kan me nog goed herinneren van Tyler Hamilton. Dat hij zei van ik ken een heleboel tussen aanhalingstekens goede gasten die doping gebruikten. En hij zei van, ik kende ook een boel gasten die ik heel irritant vond, die het niet deden. Dus hij zei van, het is niet heel... Dus vanuit de buitenkant was het voor mij altijd heel zwart-wit. Hè. Dat zijn allemaal alle doping mensen die zijn echt slecht. Ja. Maar en op een bepaalde manier is dat ook wel zo. Maar wat ik daarvan leerde is dat het... dus dat het moeilijk naar een persoon of een eigenschap te herleiden was van een persoon. En ook dat het echt iets een soort van collectief was. Dat die Hamilton op een gegeven moment achteraan reed. Volgens mij hoorde je dat ook wel van de Nederlandse dopers van die tijd. En dat ze zoiets hadden van, ja, dit heeft helemaal geen zin. En de enige manier om mee te doen is om ook doping te gaan gebruiken. Dus meer die sociale, die context van de doping, dat is iets wat ik heel, heel boeiend vind als biohacker. Ja, ja. Want dat is natuurlijk, denk ik... Daar ligt een mooi bruggetje, toch? Want inderdaad, wij zeiden al in een eerdere aflevering, iets is een supplement, totdat het verboden is, je wordt gepakt, is het doping. Zodat vertalen naar de maatschappij, dan is iets een medicijn of een supplement, totdat het verboden wordt, is het drugs. In jouw boek leren we over microdosing. En, die moet ik je ook al vragen. Ik lees nootropics of nootropics, of hoe spreek jij dat uit? Kan je ons eens uitleggen wat dat is? Ja, nootropics en microdosing, dat zijn twee iets andere concepten, maar ze houden wel verband met elkaar. Dus om te beginnen met de nootropics, de meeste mensen kennen wel suppletie voor de gezondheid of om beter te slapen of andere dingen. Of om heel sterker te worden. En nootropics is eigenlijk een soort van nieuwe tak van die supplementen die zich meer richten op het cognitieve deel van het lichaam. Dus het gaat erom van, kun je pillen slikken die je langer
in de staat van focus kunnen houden. Of dat te zeggen dat je voor een langere tijd creatief bent. En het idee achter nootropics is ook van dat het in principe geen schadelijke bijeffecten heeft. Dus je kan natuurlijk ook cocaïne of zo ik heb het nog niet geprobeerd te nemen. En dan kun je ook heel veel gedaan krijgen. Je probeert alles zelf toch, Peter? Dat je die nog niet hebt. Ja, nee. Die, dat heb ik nog niet. Ja, nou, wij ook niet hoor in deze serie. Ja. Wij experimenteren graag, maar voor deze doen we even rustig aan. Ja. Ja. En dat is dus een tak van sporten wat opkomt. En eigenlijk het betoog wat ik maak in mijn boek is dat veel van dit soort middelen bestaan ook vanuit de medicatiekant. Dus zeker in Amerika heb je bijvoorbeeld Adderall of Ritalin. Dat zijn medicijnen. Ik zou zeggen, om het plat te slaan, het is toch gewoon Ritalin slikken terwijl je geen ADHD hebt, of niet? Ja. Ja, precies. Ja. Dus dat is inderdaad een mooi voorbeeld van het wordt gebruikt in de zorg om patiënten te helpen met ADHD. Maar op een gegeven moment kwamen gezonde mensen erachter dat ze het ook kunnen gebruiken om zichzelf nog meer een mentale boost te geven. Dus dat is echt maar een patroon wat je vaker ziet rondom de supermens biohacking. Ja. Maar wat ik interessant vond en wat ik inderdaad ook heb verkend is, je hebt ook... Een stroming dat gaat rondom microdosing. En dat houdt in dat je niet de volledige hoeveelheid neemt van een psychedelisch middel, dus LSD of truffels, maar een heel klein beetje. En dat je dat daar dan mee test. En dat het net zeg maar gedurende de dag je ook meer creatief of blijer of dat je net wat scherper voelt kan geven. Je hebt dat zelf gedaan. Hoe was je ervaring? Kun je eens beschrijven? Nou, mijn ervaring was eigenlijk dat ik er niet super veel van merkte. Dus dat was, aan de ene kant moet je experimenteren om ook dat soort dingen uit te vinden. Maar ik hoopte altijd met experimenten dat er ook echt iets uitkomt waar ik dan in het vervolg iets mee kan. Maar het was wel gek, want ik had een soort van semi-legale variant gebruikt wat in Nederland te koop is van LSD. En dan ging ik elke ochtend een paar druppeltjes in een glaasje water doen. En dan dat dronk ik op. En dan het idee is ook dat je de tweede en de derde dag niks neemt. En dat je ook een dagboek bijhoudt waarin je ervaringen voelt en opschrijft. En ik voelde me wel een soort van bezig, een soort van, mag dit allemaal wel? En ik vond het ook wel fascinerend. Maar uiteindelijk zeg maar het effect wat ik merkte op mijn cognitie... was voor mij de conclusie, kan ik beter twee keer een espresso nemen. Maar goed, voor andere mensen schijnt het wel te werken. Sluit wel aan wat we van doping-expert Douwe de Boer hoorden vorige week. Die zei, joh, al die doping op die dopinglijst doet allemaal niks, behalve cafeïne. Dat is het enige wat echt werkt. Maar, want dat is even het punt waar ik jou hoor, hè, over de Ritalin en de modafinil. Die heb je ook gebruikt, hè? Dat zijn allemaal stoffen. Hè? Dat zijn allemaal stoffen die dus op de dopinglijst staan, hè? Ik weet niet of jij ooit een blik hebt geworpen op de dopinglijst. Er staan 300 stoffen op. En onder de categorie stimulantia staan dus al die nootropics die jij ook een aantal net noemde. Lees, het zijn smart drugs. Hè? Jij gebruikt ze, veel studenten gebruiken ze. Ja, wij nog niet echt. Ja, wij zijn een beetje oude generatie misschien. Slimme presteren, smart drugs. Ik voel een link aankomen. Maar dan krijg ik soms het gevoel, moeten dan die atleten allemaal roomser dan de paus zijn en mogen niks nemen, terwijl de gewone wereld wel toegang ertoe heeft? Hoe kijk jij daarnaar? Goed punt. Ik zou ook al een keer op die dopinglijst moeten kijken. Ik heb ook geen idee hoe die wordt geformuleerd. Terugluisteren. Vorige week, Peter, aflevering met Douwe de Boer, wordt het helemaal uitgelegd. Ja. Nee, maar ik, dat is wel een goed. Want dat is überhaupt wel een vraag als het gaat om ook van de sport, als het gaat om biohacking en mensverbetering. Van wie bepaalt ook wanneer wat de regels zijn en wanneer je er overheen gaat. En dat geldt inderdaad net, eigenlijk wat jullie ook net mooi zeiden, van wanneer is iets druk, wanneer is iets een drugs en wanneer is iets een geneesmiddel. En het lastige is dat het ook nog soms wel per patiënt of per persoon verschilt. Dus bijvoorbeeld EPO wordt ook gebruikt voor mensen met een bepaalde bloedaandoening, geloof ik, in het ziekenhuis. Maar het werd dus ook... En het werd lange tijd gebruikt, of misschien nog steeds, geen idee, door wielrenners die zichzelf willen verbeteren. Dus
Ja, als ik het zo hoor van wat er allemaal op die dopinglijst staat, dan ja, moet ik sowieso die aflevering terugluisteren. Maar mijn eerste gevoel, ja. Jurgen, is inderdaad van, nou ja, dat lijkt me allemaal wel behoorlijk streng. En ook lastig als atleet om dat allemaal goed, ja, goed in je in moet gaten gewoon te houden. Een apothekersopleiding hebben zo'n beetje, om het allemaal te weten wat je niet mag nemen. En daarbij... voedingssupplementen, die zijn vaak ja, soms vervuild hè, met dus middelen die op de dopinglijst staan. En waardoor je dus denkt, ik neem gewoon een voedingssupplement, dat mag. Alleen blijkt uiteindelijk dat er een stof in je bloed terechtkomt, omdat die ook in die voedingssupplementen ja, per ongeluk was toegevoegd, zeg maar. Dus dat... Ik wil zo even meer leren ook over gendoping. Maar ja. Voordat we erheen gaan, nog één ding even over die nootropics. Is dat hoe het zeggen? Die geestverruimende middelen, zeg maar, ja, investeren. Jij zegt, randvoorwaarde is dat ze je geestelijke vermogens verbeteren, maar geen negatieve bijeffecten hebben, zei je in een bijzin. Maar hoe zit het dan met het inderdaad niet voorgeschreven gebruik van Ritalin? Dat schijnt toch op een gegeven moment ook wel een keerzijde aan te zitten? Nee, zeker. Ja, dat is natuurlijk altijd met dosering. Ik bedoel, uiteindelijk is te veel water natuurlijk ook dodelijk. Dus wel de premisse ja. Inderdaad van de meeste van nootropics is dat je het in normale hoeveelheden dat geen bijeffecten, schadelijke effecten moet hebben. Maar ik heb zelf ook, Jurgen noemde dat ook de modafinil heb ik geprobeerd. En dat is voor mij ook weer te... ik werd echt een soort van... Ja, aan de ene kant was het wel hyperfocus, maar het was ook onaangenaam, omdat ik het echt een soort van hele hoge druk voelde. Dus uiteindelijk was dat voor mij ook, valt het ook niet helemaal in de categorie van de nootropics, in de zin van dat het geen nadelige effecten zou moeten hebben. Weet je iets over de verslavendheid van dit soort dingen? Is daar iets over bekend? Er wordt wel steeds meer over bekend, maar tot nu toe zijn dat allemaal afzonderlijke casussen. Dus ik weet inderdaad ook wel van een jongen in Amerika, daar heb ik dan een artikel over gelezen, die op een gegeven moment daar ook verslaafd aan raakte. En ik, naar mijn weten zijn die stoffen of die supplementen op zichzelf niet fysiek lichamelijk. Alleen wat er wel kan gebeuren is dat je... en dat die periodes heb ik ook wel gehad, dat ik een soort van mentaal afhankelijk ervan word. Dus ik denk van, ik heb echt zoiets nodig, want anders presteer ik niet goed vandaag. Dus ik denk dat er altijd wel een soort mate van afhankelijkheid en verslaving in kan zitten. Ja. Weet je wat mij toch nog steeds, wat ik me afvroeg, dat zijn de meeste zijn medicijnen, hè? Of ze zijn ze oorspronkelijk ontwikkeld. Lees, ze moeten voorgeschreven worden door een arts. Toch kun jij al die dingen op internet vinden. Is dat inderdaad makkelijk eigenlijk? Of moet ik er daar het dark web al voor op? En zo? Volgens mij de dingen die wij tot nu toe besproken hebben, die kun je allemaal wel gewoon op een, hoe heet het, de keerzijde van het dark web, gewoon het gewone web vinden. Ja. Maar soms is het inderdaad wel zo dat het in Nederland niet verkrijgbaar is, of in Nederland via apothekers recept, en dan, ja, dan importeer ik het. En ben je nooit bang dat jij gewoon dat het wel veilig is? Ik bedoel, kijk je nog naar de afkomst, de fabrikant van die spullen? Of, want dat lijkt me ook link. Ik bedoel, ja, het kan zomaar net even dat de verkeerde dosering of een andere stof wordt geleverd. Of... Nee, dat is wel het terechtpunt. Ik let daar wel op. Voor de mate waarin dat kan. Van wat is de leverancier en wat zijn ook andere reviews daarvan? En dat het wel via een site is die er enigszins betrouwbaar uitziet. Maar het is ook wel een terecht punt. Omdat je natuurlijk inderdaad in de medicatie heb je in ieder geval een systeem wat dat een medisch hulpmiddel of een geneesmiddel aan eisen moet voldoen voordat het wordt toegelaten. Dat zien we nu ook natuurlijk rondom de coronavaccins die door een heel traject moeten. Ja, en dat geldt voor deze categorie een stuk minder. Dus, en het is ook wel dat het een productcategorie is met redelijk hoge marges. En een klantengroep die dat ook wel wil betalen. En die je ook wel lekker kan verleiden met scènes uit de film Limitless. Ik weet niet of jullie die film nog kennen. Ik zag de aanbeveling in je boek staan inderdaad. Ja, dat is een film met Bradley Cooper en Robert De Niro. Dat is een aan lager geval geraakte schrijver. En die neemt dan zo'n pil en die wordt dan in één keer super slim en zo. En dat is dan een veel programmeurs en ja, types zoals ik die dat allemaal heel leuk vinden. Die zijn er dan ook, die vinden dat ook mooi. Dus die gaan dat kopen. Maar je hebt inderdaad wel minder
ja, minder safeguards, minder ja, veiligheidschecks. Ja, dus dat is een terecht punt inderdaad, ja. Maar kijk, je, misschien luister jij wel eens ook naar ons. Ik ben natuurlijk vanuit mijn rol als wetenschapsjournalist, kijk ik veel naar die wetenschappelijke studies. En ik kom toch, stuit heel vaak bij, ja, bepaalde soorten middelen op het placebo-effect, hè? In hoeverre denk je dat dat ook mogelijk nog een rol speelt? Of bij de dingen die jij uitprobeert? Je betaalt toch wel iets. Je kijkt er naar uit. Je hebt er verhalen over gelezen. Je denkt, ja, dit gaat het worden met dit stofje. Ja, ja. Nee, dat is zeker zo. En iets wat ik me laatst ook realiseerde is, behalve wat jij zegt van je betaalt ervoor en je kijkt ernaar uit, is dat het bij mij op een gegeven moment ook een soort van onderdeel was van de routine. Dus dan ging ik aan de slag met een artikel en dan deed ik een bepaalde afspeellijst op Spotify aan en dan zette ik een kop koffie en dan nam ik die Nootropic. En dan ging ik dat eraan toewijzen, van dat dat effect daaraan ligt. Dus, terwijl tegelijkertijd is ook iets wat ik me steeds vaker realiseer, dat het biohacking, het maakbare mens, dat impliceert allemaal dat het maakbaar is, maar eigenlijk ook bedenken we hoe weinig we weten over het brein of afzonderlijke hersenen en wat het effect inderdaad van een stofje is wat je inneemt uiteindelijk op je hoofd, en behalve cafeïne dan, weten we dat vrij goed. Dat is toch altijd wel, daar kom ik de laatste tijd ook wel achter dat daar beperking in zit. Hè? Dus dat placebo effect, dat speelt zeker een rol. Ja. Dan gaan we terugdenken naar de dopinglijst. Ja. Ik wil namelijk even nog een onderwerp. En jij zei al, ik volg met veel interesse Van der Poel vanwege de genenset die hij heeft meegekregen. We lezen in je boek ook de term gendoping, genetische doping. Kan je ons eens uitleggen wat dat is of wordt mogelijk in de toekomst? Ja, wat het wordt, dat is natuurlijk de vraag, maar de geluid die ik hoor, als in ik volg dat veld, als in artikelen die ik lees of dat het terugkomt in boeken, is dat natuurlijk dat gefabriceerde doping kun je op een gegeven moment weer terugvinden. Nou, jullie hebben daar nog interviews over hoe dat allemaal gaat en zo. Maar het zou natuurlijk nog mooier zijn dat je kan dat niet herleidbaar is, omdat het lichaam het zelf aanmaakt. Dus in het geval van Van der Poel heeft hij natuurlijk een immens uithoudingsvermogen, wat denk ik wel deels genetisch is. En het zou natuurlijk voor mij interessant kunnen zijn, van wat als ik nou de spieren in mijn bovenbenen ook de genetische blauwdruk hebben als Van der Poel, omdat ze dan meer, meer energie, meer watts kunnen leveren. Nou ja, dat is een veld wat, naar ik weet, nu nog niet veel gebeurt, maar waar wel met interesse naar wordt gekeken. Want genetica, zoals ik al zei, is de basisblokken van het leven tot een bepaalde mate. En wat ik fascinerend vind, is dat wij als mens eerst willen weten hoe het zit, maar dan ook al vrij snel proberen om het te veranderen. En daar komt dus genetische modificatie bij kijken. Dus kun je die genen, zou je die kunnen aanpassen? Dat doen we eigenlijk ook al heel lang, hè, met het veredelen van planten of het fokken van dieren. Ja. En sinds de jaren 60, 70 doen we dat ook met straling en met chemicaliën. En 2012 of 2013, toen publiceerden Jennifer Doudna en Emmanuel Charpentier hun onderzoek naar CRISPR-Cas9, waar ze ook afgelopen najaar de Nobelprijs voor hebben gekregen. Nou, en dat is zeg maar in die onderzoekslaboratoria is dat een hele grote opmars bezig, of is eigenlijk al gaande, omdat het genetische modificeren veel sneller, goedkoper en makkelijker maakt. En het wordt dus al toegepast, of in ieder geval bij patiënten getest die bijvoorbeeld leukemie hebben. Er wordt de bloed eruit gehaald, aangepast en weer bij de patiënt ingebracht. Maar hier hebben we het weer tussen het verschil tussen, dat wordt al gebruikt om patiënten te helpen, maar er zijn dus ook al mensen die nadenken van, kunnen we het ook gebruiken om gezonde mensen te verbeteren. Een bekend voorbeeld is, het zijn twee Chinese kindjes geboren, eind 2018, Lulu en Nana. En bij hen is in hun embryonale staat is het een gen aangepast om ze resistent te maken tegen HIV. Nou ja, zou je nog kunnen zeggen dat is een soort van genezen. Maar het interessante is dus dat er ook al wordt, dat het al bekend is van sommige genen, dat ze voor een bepaalde mate inderdaad, ik kan me niet zo goed herinneren, maar het schijnt ook dat je als je
kijkt naar de alle finalisten van de 100 meters van de afgelopen zoveel, dan hebben die allemaal wel een soort bepaalde genetische variant uit mijn hoofd. Dus wat ik interessant vind is, gaan we dan in de toekomst ook zien dat atleten dat die gaan kijken om zichzelf genetisch te modificeren, of dat het al Nou, laat ik nog één stapje terug doen. Wat ik weet is dat er heel veel wordt gekeken met wisselend resultaat naar, kunnen we ook de genen van jonge sporters al identificeren en dat het ook al mee laten wegen in welke sport ze gaan doen. Dus dat is denk ik een eerste stap en wellicht in de toekomst weer verder. Als talentherkenning. Precies. Talentherkenning, dat zou dan te maken hebben met genetische analyse en dan mooie genenpool ontdekken zonder dat mensen al prestaties hebben laten zien. Ik wil toch ook even, je zegt CRISPR-Cas, hè, die term hebben misschien veel mensen al gehoord, niet weten wat het is. In lekentaal volgens mij uitgelegd, een soort knippen en plakken. Hè. Je kan stukjes genen die je wil hebben ergens uithalen en in de genenstring stoppen. Voor mijn beeld, doe je dat, je noemt het voorbeeld van de twee Chinese kindjes, dan doe je dat in de embryofase. Heeft zoiets ook nog straks of kan zoiets ook op latere leeftijd? Zou je kunnen zeggen, nou, 18, goede fietser, maar we geven hem even de spierontwikkeling van Mathieu van der Poel in zijn bovenbenen inderdaad. Of waar vindt zoiets plaats? En ik snap dat het toekomstmuziek is, maar neem ons eens mee. Wat denk je? Ja, tot nu toe is dat wel de grote moeilijkheid. Dus daarom heb ik ook de voorbeeld van het bloed. Dus laatst ook een proef gedaan bij de bepaalde cellen in de oog. En het voordeel is, daar komen ze echt heel specifiek naar die cellen toe. Maar als jullie al mijn cellen willen veranderen, al DNA naar het DNA van Mathieu van der Poel of Lionel Messi of weet ik veel wat. Ja, ik ben even de getallen vergeten, maar we hebben 3,8 miljoen cellen of zo of meer. Dus dat is wel heel lastig. Dus wetenschappers zijn daarnaar aan het kijken van hoe krijg je ook die CRISPR-Cas op de juiste plek. En hoe zorg je ook dat het op de juiste plek ook modificaties maakt. Want je hebt ook zogenaamde off-target effect. Dus dat het ook nog ergens anders iets in de lettercode verspringt. Ja. Dus dat is inderdaad nog wel een punt. Maar er zijn dus mensen, biohackers, een stap verder gaan dan ik. En die zeggen van ik wil gespierder worden. Dus ik prik zo'n spuit met die CRISPR-Cas in mijn bovenbeenspier. En dat heeft dan in dat geval niet gewerkt. Ja. Dus ik vermoed, zeg maar, als je het hebt over echt, als ik even kan filosoferen over de toekomst, dat het dan eerder, het is toch wel het meest effectief om het zo vroeg mogelijk te doen. Dus inderdaad in de embryonale fase. En als die technologie steeds beter wordt, dan het klinkt misschien als een science fiction verhaal, maar dat sluit ik niet uit dat er mensen zijn die, voor wie dat wel heel interessant is, omdat op jonge leeftijd zeg maar bepaalde goede genen voor uithoudingsvermogen of iets anders aan te passen. Ja, wat ik me nu volgens mij de stand van zaken is een beetje van dat ze erachter komen dat uithoudingsvermogen niet simpel één gen is, maar al snel 20, 30 verschillende genen bij betrokken. Dus dat daar nog een beetje de beperking zit. Plus daarbij het feit dat dingen als uithoudingsvermogen voor de helft genetisch lijken en voor de andere helft toch door omgevingsfactoren beïnvloed. Wat ik nog wel even zat te denken aan de nieuwe vaccins, hè, waar ze gewoon mRNA natuurlijk geven. Dat is ook knippen en plakken met DNA, toch? Ergens wel. En spiercellen de uitsteeksels van het coronavirus laten maken. Op dezelfde manier zou je natuurlijk ook op die manier bijvoorbeeld receptoren voor EPO of iets dergelijks aan spieren kunnen aanbieden. Kan je inderdaad met virussen en bepaalde mRNA erin, of met vetbolletjes zoals ze dan doen, kan je op die manier wel op latere leeftijd of voor een bepaalde wedstrijd of in de trainingsperiode spieren oppeppen op die manier? Oeh, dat is wel een interessante vraag. Dan zou je het inderdaad meer over dat soort mechanismes hebben. Omdat je dan inderdaad de basiscode, die zit al vast. Dus dan moet je inderdaad kijken meer naar de transcriptie van DNA naar RNA. Of en dan met gebruik van mRNA. Er wordt ook wel veel gesproken over epigenetisch programmeren. En dus epigenetica gaat erover van in welke mate een gen tot expressie komt. Maar dat is ook nog een heel jong vakgebied. Maar ja, wat je zegt, dat zouden wel interessante toepassingen zijn. En iets anders wat ik me ook nog... ik heb de naam zelf nog opgeschreven, dus misschien kennen jullie hem wel.
Nantiranta. Uh-huh. Dat is een. Dacht ik van, dat is wel een hele interessante casus. Want dat was eigenlijk iemand waarvan ze. Dat is een Finse cross-country skier, geloof ik. En die had zo'n onwaarschijnlijke score op aantal rode bloedcellen, geloof ik. Dat ze dachten, nou, die man heeft gedoopt. Die is gedrogeerd. En tot ze achterkwamen dat hij gewoon heel. Ja, hij is gewoon die genenset die. Zorg dat hij dan heel erg goed is in die sport. En samen met wat jij zegt hoor, natuurlijk. Als hij in Kenia was geboren, dan was hij geen goede cross-country-skier geworden. En dat wil ik nog aantikken, want dat vind ik ook wel interessant. Want dat is vaak een argument wordt gemaakt eigenlijk om dit meer toe te staan. Dat ze eigenlijk zeggen van ja, eigenlijk is het natuurlijk oneerlijk dat iemand zich genetisch modificeert. Maar is het ook. Het is ook oneerlijk dat die meneer zo'n fantastische genenpakket heeft gehad. Dus dat wou ik nog even neerleggen. Ja, ik ken het verhaal. Volgens mij zat daar iets in de EPO-receptor, waardoor er geen feedback loop was. En hij bleef maar EPO aanmaken. En hij had inderdaad een hematocriet van over die 50%. En waardoor ze op een gegeven moment zouden zeggen, ja hallo, dit is gewoon te hoog. Jij mag niet meer meedoen. En hij zegt, ja maar ik gebruik geen doping, het is gewoon mijn... Doet mijn lichaam ook, die dat doet. Ook denk aan de casus van Caster Semenya. Die ook door andere medische redenen inderdaad veel te hoge testosteron levels heeft. Terwijl ze vrouw is. Ja. Ik kijk ook even naar de klok. Peter, ik weet dat mensen die hier naar luisteren. Als je over dit soort toekomstmuziek praat. Altijd denken, ja, moeten we dat allemaal wel willen? Nou, die vraag vind ik te open deur om aan jou voor te leggen. Maar we hebben geleerd rondom doping spelen een aantal dingen. Naast competitievervalsing ook gezondheid en veiligheid. Kan je tot slot eens een schot voor de boeg geven tegen welke gezondheid- of veiligheidsrisico's ga je aanlopen als je op deze manieren bezig gaat met het verbeteren van jezelf tot supermens? Ja, dus je bedoelt los van de topsport? Ja, nou ja, los van de topsport, omdat ons publiek natuurlijk breder is. Maar even in zijn algemene zin, we hebben het gehad over de nootropics, over het toedienen van allerlei stofjes. Even gewoon in zijn algemene. Welke grenzen ga je tegenaan botsen, die eventueel ook wel weer opgelost worden? Maar neem ons eens mee. Ja, nou, je hebt zeker te maken ook met individuele grenzen. Dus dat heeft dan kun je nadenken van wanneer breng je ook je eigen veiligheid... is die in het geding? Als we het weer hebben over die wielrenners. Volgens mij was het Bjarne Ries die ook 's nachts een paar keer moest opstaan om weer te bewegen. Omdat anders zijn bloed te stroperig werd. Nou ja, dan denk ik van, wil je dan ten koste van alles winnen? Of moeten we dat soort mensen dan ook tegen zichzelf in bescherming nemen? Mm-hmm. Maar iets anders wat ook relevant is, dat hebben we nog niet over gehad, maar ook als je denkt over het toevoegen van elektronica aan het lichaam. Dus je kan natuurlijk denken aan pacemakers. Maar er zijn ook biohackers die meer geavanceerde dingen in hun lichaam stoppen. En dat is allemaal hartstikke leuk en interessant. En vaak ook als een soort van kunstobject. Alleen wat je daar dus ook ziet is dat onze telefoons en laptops worden ook gehackt. Dus hoe zit het ook met het gevaar van dat je wordt gehackt? En wat ook speelt als we het hebben over gevaren en veiligheid is... Wie is ook de eigenaar van die technologie? Ik hou ervan om me ook te laten inspireren door science fiction. Dus ik moest bijvoorbeeld denken aan de film Ghost in the Shell. Waarin eigenlijk de hoofdrolspeler is deels mens, maar deels ook met bionische onderdelen van een fabrikant. En is zij dan nog haarzelf? Of is zij ook deel eigendom van van het bedrijf? Dus er spelen wel een heleboel... grenzen of uitdagingen voor het domein van inderdaad mensverbetering. Maar ik denk ook wel dat het, en daarom vind ik het ook leuk om daarover na te denken en over te praten. Want aan de ene kant denk ik dat we het ook niet kunnen tegenhouden. Net zoals dat we, doping in de topsport, dat het ook heel lastig is om tegen te houden. Dat je altijd wel een soort van rat race hebt. Dat geldt ook voor mensverbetering, biohacking. Er zijn ook zoveel belangen en geld en macht en geopolitiek die er ook voor zorgen dat die wetenschap en die inzichten dat het ook doorgaat en dat er mensen zijn die dat op zichzelf willen toepassen. Maar ik denk dat de beste manier is dat je daar dan wel bewust van bent en ook wel regels voor hebt. In ieder geval ook voor jezelf nadenkt van hoe ver wil ik hier gaan. Dus dat is wat ik daar nog over kan zeggen. Ja, ik vind het wel heel interessant. Ik moest even denken, dus jij zei met die pacemaker.
die je kan hacken, dat je dus bij je tegenstander, als we, we even de over, hartslag wat omlaag brengen. Over 20 jaar lopen we allemaal voor de zekerheid met een pacemaker. Kan ook helpen bij het beklimmen van de Mont Ventoux. En dat je dan gehackt wordt door je tegenstander. Dat die zegt, hey, jouw hartslag komt echt niet boven de 100 nu. Ja, leuke gedachte. Laatste vraag die bij mij nog opkomt, wat ik toch graag wil weten. Is naar aanleiding van de dopingopsporing. Hebben, ja, steeds. Je hoort wel eens de verhalen dat sommige atleten zeggen, nou, wat mij betreft laat ik een chip implanteren. Dan kunnen ze me overal volgen waar ik continu ben. Want ik heb niks te verbergen. Jij hebt een chip, hè? Onderuit? Ja. Nog steeds? Nog steeds, ja. En kunnen wij jou volgen inderdaad waar jij continu bent? Op die manier zit er een GPS-achtig signaal aan? Of wat doe je momenteel met die chip? Ja, die chip die ik heb, die zit inderdaad in mijn hand. Ja, tussen mijn duim en mijn wijsvinger. Ja. En het is een NFC-chip. Dat staat voor Near Field Communication. Dus als ik hem wil uitlezen, moet ik echt mijn telefoon er recht op doen. En wat lees je dan? En, nu, ja, ik heb nu mijn visitekaartje erop gezet. Zijn adres. Maar ik ben nu... Voor als je echt de weg kwijt bent. Ja. En hij is dus nog niet sterk genoeg om een GPS-signaal uit te zenden. Dus ik krijg wel eens die vraag of dat al kan. En je hoort wel eens van die verhalen over Hollywoodsterren die zo'n chip hebben. Maar in ieder geval de chiptechnologie die ik ken, die is daar niet sterk genoeg voor. Omdat je dan ook nog door de huid en al het water moet gaan. Maar het is, ja, ik zou het wel interessant vinden als topsporters dat op die manier willen gaan toepassen. Ja. Jurgen, heb jij een smartphone? Ja. Nou jongen, ik kan jou vertellen, je hebt een lange chip bij je die de hele dag kan vertellen waar je bent. Dus dat hoeft echt niet onder je uit. Die neem ik niet altijd mee. Nee, maar dat is dan meteen verdacht als hij niet bij je is. Mooi. Shit. Ja. Dankjewel. Hey Peter Joosten, wat goed. De aanleiding was het boek Supermens. Ik hou hem nog maar een keer voor de camera. Hartstikke interessant boek met alle dingen die jij op je reis in de wereld van biohacking en mensverbetering tegenkomt. Superleuk. Jij maakt ook een podcast, Biohacking Impact uit mijn hoofd. En je hebt de website peterjoosten.net. Zeg ik dat goed? Ja, helemaal goed. Mooi. Top. En je bent ook te volgen op Twitter. En inmiddels sta je ook op ons bijzondere lijstje Special Guests. En dat is een lijst die we hebben gemaakt op ons Twitter-account, @slimmerpodcast. We zijn ook te volgen op @slimmerpodcast op Instagram. En daar horen we graag wat jou nou opvalt in dit gesprek met Peter Joosten over biohacking, over de toekomst van de topsport, over de toekomst van ons als mensen. Wat valt je op? Welke vragen heb je? Ga met ons in gesprek. Reageer en laat weten wat je van deze aflevering vond. Je kan ook op onze website www.slimmerpodcast.nl. Dan vind je een pagina van deze aflevering. Die kan je ook heel eenvoudig delen met iedereen voor wie deze aflevering wellicht ook interessant is. En je kan ook met ons mailen via post@slimmerpodcast.nl. Ik vind het altijd leuk om jouw vragen en reacties daar te lezen. En wij gaan door op onze speurtocht in de wereld van de doping. We hebben nu drie afleveringen erop zitten, nog vier te gaan. Volgende week gaan we in gesprek met Guido Vroemen over het medisch attest. En hoe kan het nou toch dat al die topsporters allemaal maar doktersverklaringen op zak hebben. En hoe werkt dat eigenlijk allemaal precies? Maar voor nu, Peter, dankjewel. Fijn dat je er was. Dankjewel, Peter. Graag gedaan. Succes. Jurgen, tot volgende week. Tot volgende week.